Het academisch ziekenhuis wordt gerehabiliteerd. Hiertoe hebben het ministerie van Volksgezondheid, de Zhengyang NO2 Construction and Engineering en het academisch ziekenhuis vanmorgen een overeenkomst ondertekend. Het project heet Rehabilitation of the Academic Hospital Paramaribo en zal gefinancierd worden uit een leningsovereenkomst die de overheid in 2014 is aangegaan met de Islamitische Ontwikkelingsbank en de OPEC Fund for International Development. Het totaalbedrag van de lening is 100 miljoen Amerikaanse dollar, inclusief de eigen bijdrage van de Surinaamse regering, zegt Claudia Redan, algemeen directeur van het Academisch Ziekenhuis. De overlening is bestemd voor het instand houden van projecten als volgt: rehabilitatie van het bestaande beddenhuis voor ruim 8 miljoen US dollar, bouw en inrichting van 6 nieuwe operatiekamers, renovatie en uitbreiding van onze intensive care unit, inclusief een state-of-the-art unit ten behoeve van cardiochirurgie. Deze projecten moeten van de laatste kwartaal van 2019 opgeleverd worden. Het Academisch Ziekenhuis is het grootste in Suriname en tevens het enige ziekenhuis dat topklinische zorg kan aanbieden in een multidisciplinaire setting. Wij zijn verantwoordelijk voor 60% van de totale ziekenhuiszorg en 80% van de landelijke intensieve zorg. We hebben een beddencapaciteit van 530 bedden en onze bezettingsgraad is ver boven 90%. Jaarlijks hebben we ruim 25.000 ziekenhuisopnames. De keuze voor het leveren van topklinische zorg aan de gemeenschap ligt overankerd in het beleid van de regering. Het doel van deze overeenkomst is verbetering van de kwaliteit van de zorg, benadrukt Redan. Volgens Redan is dit project een voorloper van de nieuwbouw van het AZP. Minister Antoine Elias van Volksgezondheid zegt dat deze overeenkomst moet resulteren in het met passie en enthousiasme verrichten van de werkzaamheden van de leiding en het personeel van het AZP. We moeten gaan voor resultaat. En ik mag u zeggen, het zal voor de zorg zeker een upgrade betekenen. Niet alleen voor de patiënten, maar ook voor de verpleegkundigen, ook voor de specialisten. Zodat ze hun werk met nog meer passie, met nog meer spirit kunnen gaan uitvoeren. Ik hoop dat het gauw en volgens schema opgeleverd zal worden. Want het liefst ben ik erbij als wij de bedden zien en als wij het nieuw gebouw zien of het gerenoveerd gebouw. Ik hoop dat de drie andere projecten ook snel tot stand komen. Aan de projectmanagement unit zou ik zeggen, afstemmen met de directie zodat alle neuzen in één lijn zijn. Het doel van deze regeling heeft vier componenten. De civiele werken, hieronder valt de rehabilitatie van AZP. En de constructie en rehabilitatie van de regionale gezondheidscentra, aanschaf van equipment door ACP en de RTC-centra's, consultancy services en institutional support. Het contract dat vandaag getekend zal worden, valt onder component 1, de civiele werken en betreft specifiek de rehabilitatie van het beddenhuis van ACP. Het beddenhuis is dringend aan renovatie toe en vormt een basis van een goede ziekenhuiszorg. Het project, zoals je alle weet, heeft de kinderziektekaart, is niet al die vlekken doorgelopen. En daarom zijn wij des te meer verheugd dat we vandaag toch een mijlpaal kunnen bereiken via deze ondertekening met de Zhengyang No. 2 Construction and Engineering Company. Tot zover minister Gilmore Hoefdraad van Financiën. Hij voegde eraan toe dat hiermee een mijlpaal is bereikt en dat volgens planning het werk na 18 maanden opgeleverd moet worden.